Nou, opa, helemaal. Nu kan je zijn, daar is een deel water. Daar is een deel blad. Dat is hier van der Seierfan. En wat je kwaad van het zo blattig is en alleweg waterig is en schatig. Dat meint dat 4 jaar is hier. En we vragen ons zeer voor 4 jaar hier bij Schtrucklaunt. En immerhan hebben we nu wel eens een worm. En nu willen we Lasagna maken. Lasagna van shrimp oder Camaronis. En voor zo'n mensen wordt shrimp oder Camaronis gleichen. Ik geloof jullie wordt dit interesseren. En we worden ook nog een beetje Hühnerfleisch bij ook nog. So, nu willen we naar gaan waar het van warm is. En daar willen we schijt eten maken. Oké, daar wil ik je wijzen wat we worden voor het saus brokken. Anyway, hier hebben we 2 eetlepel butter, 2 eetlepel meel en een halve liter of 2 koffel schmand, wat een half is. Dat is niet ganz zo dik als je gewöhnlich schmand. Maar je kan ganze Milch brokken. En hier hebben we wat we namen Parmesan cheese, dat is Panebraatje thuis. We hebben een halve koffel, half a cup. En hier hebben we een halve koffel mozzarella thuis. Nu willen we dat saus maken. Oké, het eerste wat we doen is, we worden onze butter fijn smelten. En dan gaan we de meel eraan creëren. En dan gaan we dat eenmaal reren en uitreren. Maar het eerst afhangt een beetje bruin te worden. Ik geloof, we worden nog eenmaal een halve lepel mank. Hebben we 2 eetlepel. 2,5 eetlepel meel maken. Nu wordt het zo lang reren, ik kan je zeggen. Nu vangt het aan bruin te worden. Ja, vangt nu een beetje een gouden kleed te krijgen. En dan doen we ons schmand dat onze melk te maken. En dan gaan we er nog bij reren brengen. Wat we dat eerst zo mooi wat een kerken krijgen. En dan doen we onze cheese te maken schaden. En dan uitreren. Wat je dat wat een kerken gaan. Dus eenmaal wat een kerken gaan, dan dat een paar minuten durchbroeden. Die doen we even in cheese te maken. En dan word je zeer fijn het saus. En je kan niet dat ik hem stoei kijken in saus. Maar dat is voor dat zelf smaken. En wanneer je dat janker, dan kan je ook. En smaak je erop een beetje, dat je een beetje peper maakt. En een kleine beetje zout, niet te veel. De keizer is al zout. Wow, nu kijk je maar. Nu hebben we het fijn doorgekaapt. Zeer fijn het dikke saus. En wat je verzonnen wordt een klein beetje spicy gleichen. Kan je door een klein beetje zo'n peperkerne maken, wat ze gewöhnlich aan pizza abdoen. En wanneer je niet klein sonst dort laat je dat uit, aber ik leid, wanneer een klein beetje spicehaft hat. Schmeckt gewöhnlich einmal schein dort hell. Okay, met den saus zijn we nu fertig, waar we dort het ziet. En daar waar we het even aufhangen. Zeer fijne dikke saus. Okay, next waar we ons vlees eruit maken, ons Hühnerfleisch, waar we ons dat hier smaak warm maken. Klein beetje zout en peper. En die tijd wordt de Hühnerfleisch broden dat, waar we onze shrimp camaronis, de zeeltjes door de enkels alle afmerken. We hebben zo'n camaronis of shrimp gekocht, wat onze mooie goed zijn, zodat die dan niet nog lang durchgebroed. Ja, die chicken zijn goed, voor de Hühnerfleisch. Zeer fijn. Oké, nu gaan we het grensreis maken van Lasagna. Hier hebben we een sippel, 3 teentje snik, 2 jalapenos, en wij dan die kleine loodje eruit. En hier hebben we zo'n bell peppers, een rood en bruin, schillen maar rond. Nu hebben we dat alle smaak verschnieten. Poef! Zit maar, dat duurt niet lang. Oké, pan hebben we uit. Nu hebben we de druntjes al een beetje durchbroden. Van we de sippel aan en dan wordt het even alle. Oké, nu kijk je maar de sippel in en de pilsje die vangen een beetje fijn zwart te doen. Wordt het chestnut hinein, garlic. Voor 1 minuut. Dat braucht vielleicht nicht mal 1 minuut. So. En dan doen we de even peper schauen. Nu wordt het helemaal type durchbroden van de minuut er 2 en dan staat eruit. Oh, ik geloof dit is eruit. Nu kijk je maar. Woe! En dan wordt van dit keer nog quesadillas smaken, dat is een stit en dan dat in een tortilla snijden met cheese. Waar je met even blijvende vlees gaan dat ook nog. Oh. Hier is goed zijn.
En dat Fleisch war auch alle an schmack kleine Bieten geschnitten. Kriegst du Start. Okay, nu kijk mal. Hier haben wir das Sauce, was ich nicht gewesen hat, weil ihr das merken. Hier haben wir das Greins, was wir hatten durchgebrüht. Nu wordt het hier maakt dit Sauce. Dat je schet durchrieren. En dat zijn we uit Lasagna maken. Oh, dat wordt zijn smaak. Nou, dan willen we mal het eerste waar we dan onze Hühnerfleisch Lasagna maken. En hier hebben we wat we namen ricotta cheese. Dat is ricotta kaas. Dat zijn zeer gerne kaas zijn. Ik heb een stuk kijk maar, ik dat Luther nog op een beeld wijzen. Wobei wir haben, nu wordt het eerste hier een klein beetje zo'n saus dan schmeeren. Dat wordt je bloß zo schön smaken. En wat je er vorig had, dat kan je ook afleren. En dan, wat we dan worden doen, is dat we hier zo'n nudelen aanvliegen. Wat je, dit zijn zo'n nudelen die daar niet gekeerd. En dan, Oh, okay, der holt mes mit. Okay, en dan wat we dan worden doen, is dan waar we hier een klein beetje zo'n, wat je niet zo'n keizer dit hebben, wat je nog gebruiken kan. Glams, cottage cheese. Wij dit is een beetje duurder. Maar wat je wel, dan kan je liever bloß glams gebruiken. Dat is wat de meeste mensen doen. Maar dit verlangt dat we worden zo'n keizer dit gebruiken, wat ze dan ricotta. Nu wollen we hier een klein beetje Fleisch nog. Hühnerfleisch. Met bakvlees. Daar krijg je start. En dan nog een klein beetje kaas. Ik geloof van der wordt het zeer schön het oven kassieren. En dan wat we dan doen. Dan doen we water. Dat is een nudelen is dit. En dit moet worden de weer. Wat je dan denkt dat dit weer dat houdt. Krijg zo. Schmeren we er aan. Oh, eerst ligt dan, ja, dan wou dit keizer abschmeren, dat schmeert zich een beetje beter van einer. En zoals ik zei, waar je dit niet gaan en niet wil brokken, dan kan je glams brokken. Schooft ook zeer fijn. Krijg zo. En dan doen we nog wat. Dit is zeer schöne Sauce. En weet je wat, ik wil nog weten, waar je dit Sauce niet wil merken, die dort te veel arbeid is oder niet tijd hebben. Ik wil weten wat je nog kan brokken. Dat is wat ze noemen fettuccine sauce. En daar wil nog wat een beetje Hühnerfleisch, dat is staat. En wat een beetje kaas. En dan nog eenmaal wat een beetje. Die worden 3 Schichten Nudeln, krijg je staat. En dit, zoals ik zei, dit is plus dat Hühnerfleisch. Wow, wat er hier een beetje. En voor zo'n mensen wat door Lasagne gleichen, ik leid dit wat je op iems schön schmecken. Ja, dan wat een beetje saus. Wat leuk je. Wat leuk je, weet je wat. Zoals ik al zei, dit gaat aan te vrieren. Nu dat Hühnerfleisch hier nog eenmaal alle even. Krijg zo. En dan nog eenmaal dat kaas even. En ik wil je laten weten wat we dan worden doen. Maar wie dat is spaken wel. Die kijkt mal. Hier hebben we nu op eerst van Schweinerie gemerkt. Maar die zijn helemaal zo nog wat niet. Schweinerie merkt die dat ook nog niet over. Anyway. Hij is nu rein. Nu wollen we den tot sie zaten. En dan wollen we dat even hier rein merken. En wat je wat met de schrift, met de Kameron is, dat we karakter doen is met het Hühnerfleisch. Ook maar 3 Schichten met Nudeln, dat saus en kaas en alles. Ik weet weten wat is alles smaak voor ik is. Nu kan je dat zijn. Dit is de shrimp Cameronis Lasagna. En dit is dat Hühnerfleisch. En deze waar we ons van der Tunka spaten. Deze waar we afrieren.
En dan her kan we den opdagen in de baken. We worden krachtig dit afvrieren. En dan hebben we den eerste tijd eruit. Dankzij. En weet je wat we hier hebben in dit glas? Dat zijn zelfgemaakte broodkruimels. Nu wou dat een klein beetje overstreken. En dan wordt het een beetje fijn rijst boven. En het heeft een zeer smakke kleur. So that's what we're going to do. Now we're putting a little bit of breadcrumbs on it to make the top a little crispyish. Okay, voor deze schöne Maaltijd wil we nog een beetje gebakt, geröstet Snackbrood hebben, garlic bread. We willen het een beetje met butter besmeren. En dan willen we een beetje parmesan cheese even. Zo'n pettewratschen cheese en dan een paar kruimeltjes oregano door een beetje op. We hebben nog snackpulver. We willen dat ook bakken met deze lasagne taub. Oh, nu kijk hem al. Shrimp, camarones, lasagna. Wow. Oké, dat heeft er nu een halve stunde gebakt. 374 graden. Nu willen we ons een schieverheid maken. Fijn het geröstet, opgehärtet snackbrood, garlic bread. En nu willen we ons helemaal wat erschaten. We hebben nog zweimal eier shrimp oder camarones lasagne gehad. Aber erklärt wird sehr, sehr schön schmecken. Je kan zo'n Fleisch brauchen, was je wil. Heinafleisch, Rindfleisch. Blutgreins, wer nicht Fleisch gleicht. Camarones, was immer je interessiert für Fleisch, kann je merken. Viele kann dort, ist das noch nichts. Und viele, die das nicht kann, guck je proben dort. Und besonders auch das Sauce merken, was ich selbst habe gemerkt. Das hat mir so viel gelegt. So, yes. Alle passen door voor jullie ook. Oh ja. Wauw. Wow, nu gaan we eten. Ho ho. Daar waren we van jou. Onkers eten. En wat je van jou hebben, een zeer schijn dag gehad, dat we een beetje blattig en nebelig en reinig. En hier ben we weer zo fijn warm. En ik moet einfach zeggen, ik zeg God dank voor een schijndag. Dat je het niet immer schijnt, maar manchmal maar een beetje methouden, maar God is immer met ons. En ik ben dankbaar voor jullie allen, dankbaar voor deze maaltijd. En nu willen we dit moeten smaken. En hier hebben we nog wat bananen, dat heute Salsa. En sie glauben, dat is vielleicht bloß Ketchup, aber das kann wirklich mal herkommen, das schmecken. Ha! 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 Wow! Wow! En we gaan, erklären wat van der sehr schönen Unkers zijn. Wir haben hier Shrimp, Camarones, Lasagna. En hier haben wir mit Snackbrot gebakt. Hier haben wir ein Pepsi, heute mal. Oh, Moracchia. Holy false. Oh. Okay, da werden wir sehen, wie das schmeckt. Für so eine Menschen, die der Shrimp gleichen, Camarones, erklärt wohl nicht gleichen. Das ist schöne Snackbrot. Wow! Bloß sehr schön. En dat lasagne, wat ik had gemerkt van Hühnerfleisch, dat willen we erfrieren. En dan gaan we juist gaan, we het opdijven en bakken. Gaan we dat eruit. Zo, een koepje meer naar rug. Oh. Bloos, zeer
Schwein. Dankscheinen hier von Schtrucklaunt, Buena Vista. Macht Gott und Zähne.